crisis op kermis merkbaar. Zilver voor John Weijers. Het is vandaag 6 augustus, dit is het Pelemaasjournaal. Vrijdag 2 augustus is de kermis in Venray van start gegaan. Het prachtige weer zorgde voor een goede sfeer op de kermis. De kermisexploitanten ervaren echter dat het over het algemeen op kermissen rustiger is dan andere jaren. De Venrayse kermis doet het echter niet slecht ten opzichte van die in andere gemeentes. Gelukkig weten ze in Venray nog wel de weg naar de kermis te vinden. Ze hadden eigenlijk niet verwacht dat het ook gisteren, toen het zo bloedheet was, dat er toch nog wel mensen op afkwamen. Met name gisteravond rond 10:00 waren de straten hier overal helemaal vol, er was bijna geen doorkomen aan. Dus dat was gelukkig weer een meevaller. Maar de crisis is ook op de kermis wel degelijk te merken. Er zijn minder bezoekersaantallen. Ja, zeer zeker. En de mensen die komen geven ook daar minder uit. Je ziet het dan ook wel vooral de gezinnen en zo. Ja, ze gaan toch keuzes maken van waar gaan we in en hoe vaak gaan we ergens in. Vroeger zag je nog wel eens van nou, ze blijven maar gaan en ze blijven maar gaan. Maar nu is het van nou, we gaan 1 keertje hier, 1 keertje daar en dan is de portemonnee leeg. Ja, je merkt wel dat mensen toch voorzichtiger zijn met geld uitgeven en meer op de prijs letten, dat wel. Alleen ja, zoals je ziet hier ook, als er 's avonds zijn er nog veel mensen en ja, op zich, kermis blijft toch altijd wel trekken, denk ik. Vooral de kermisexploitanten van de nostalgische attracties merken dat zij moeten opboksen tegen de nieuwere. Ja, het wordt voor ons wel moeilijk om tegen die nieuwe dingen op te kunnen. Want het is een oude attractie. En ja, om tegen de nieuwe dingen op te kunnen, dat is best wel steeds lastiger. Kinderen willen toch in de nieuwste wilde dingen. Berry Ketelaars van de nostalgische Rupsbaan denkt dat de nieuwe en oude attracties goed naast elkaar kunnen bestaan. Ja, de nieuwe dingen die zijn weer meer gericht op de wat oudere jeugd, de snelle, hoge attracties. En dit is echt gericht op gezinnen en ja, ik denk dat het elkaar versterkt juist. Ondanks de speciale acties die kermisexploitanten opzetten om meer bezoekers naar hun attractie te halen, vinden de bezoekers de kermis niet goedkoop. Ja, ik vind het toch wel prijzig. Ja, vind ik wel. Je kunt het wel, ja, ik merk het wel dat het allemaal wat duurder is geworden. We gaan gewoon 1 dag en dan is het volgend jaar weer. Ja. De exploitanten zijn echter genoodzaakt om deze prijzen te vragen. Zij kampen namelijk met de hoge pacht die gemeentes voor de standplaats vragen. Nou, wat je ziet aan gemeentes, dat is dat het vaak wordt gezien zeg maar als een aanvulling van de schatkist. Dat, de pachtprijzen die wij moeten betalen, die reizen eigenlijk ook de pan uit. Want alles wordt doorberekend. Want buiten onze staangeld dat we moeten betalen, betalen we dan ook nog de stroom. Waar onze woonwagens staan, die locaties, daar moet je nog voor betalen. Je krijgt reclamegeld wat je nog moet betalen. En ja, dat maakt de ritprijs voor de klant zo duur. Want ja, uiteindelijk willen we ook nog een boterham verdienen. Ja. En hoe zou dat anders kunnen volgens u? Nou, ik denk dat zowel de kermisexploitanten als de gemeentes gewoon om een tafel moeten gaan zitten. En een prijs afspreken van voor hoeveel schrijven we maximaal in en wat voor ritprijs kunnen we daar tegenover stellen. En dat is het enige wat het dan misschien nog interessant kan maken. Maar ja, dat moet wel van 2 kanten komen. Als de gemeente niet meewerkt, die zegt van ja, wij willen die pacht hebben en anders gaat het niet door, ja, dan ben je met je handen gebonden. Sommige kermisexploitanten zijn hierdoor bang dat het beroep als kermisexploitant uiteindelijk niet meer loont. Ja, ik vind het moet gewoon blijven bestaan. Bent u bang dat het beroep als kermisexploitant ooit een keer weggaat? Ik denk het wel. Het wordt elk jaar steeds moeilijker. En niet alleen voor ons, maar ook voor de nieuwste attracties. We moeten er wel de pacht er ook allemaal uit kunnen halen en zo. Dus het wordt wel moeilijker. Ja, crisis dus. De horeca in Venray is over het algemeen tevreden over het bezoekersaantal. Ja, de avonden zijn in ieder geval erg goed. Overdag is het wel rustig, maar dat is ook wel te wijten aan de warmte. Wat ik wel merk is dat mensen later komen denk ik als voorheen. En vooral overdag dat de mensen echt wel minder naar de kermissen gaan. Dus overdag, dat hoor ik ook van de exploitanten, dat je minder bezoekers hebt die de verschillende kermisattracties en zeker de kinderattracties bezoeken. De horeca in Venray doet er in ieder geval alles aan om de kermis voor bezoekers extra aantrekkelijk te maken. We hebben een flinke tent neergezet, mooie verlichting erin. Ook veel openheid en mooi open op het plein. En daarmee hebben we denk ik gewoon iets heel leuks neergezet hier in Venray. En ik denk dat als je een beetje uitpakt dat het ook mensen trekt.
Uitbater Gijs Schapendonk ziet het in ieder geval positief in voor Kermis Venray 2013. Wat verwacht je deze kermis? Dat we zo doorgaan zoals we het nu doen. Dan ben ik dik tevreden. Het gaat hier hartstikke leuk en we bouwen elke dag een feestje. Dus dat komt helemaal goed. Op Raceway Venray in IJsselstein vinden op zaterdag 17 en zondag 18 augustus de World Cup wedstrijden in de Stockcar Formule 1 en 2 plaats. Tijdens het raceweekend verschijnen onder meer ook de BRL V6-klasse en de National Hot Rods aan de start. Tevens wordt op beide dagen voor aanvang van de wedstrijden voor de kleinste autospeedway-fans van 7 tot en met 12 jaar de zogeheten Ukkepuck race gehouden. Zij krijgen de kans om een rondje te rijden op het circuit van hun idolen. De wedstrijden zijn zaterdag 17 augustus van 3 tot 10 uur en zondag 18 augustus van 1 tot 6 uur. De poorten gaan beide dagen om 8 uur open. Zwemmer John Weijers uit Wansum is terug van de World Transplant Games in Zuid-Afrika. Nierpatiënt Weijers won op de Wereldspelen voor getransplanteerden de zilveren medaille op de 100 meter rugslag. Hij is blij met die medaille. Ik had het totaal niet meer verwacht, omdat ik de dag voor mijn wedstrijden ben ik ziek geworden door een soort van voedselvergiftiging. Dus ik had eigenlijk mij er al helemaal bij neergelegd dat deze Spelen voor mij niks zou worden. En toen heb ik in mijn laatste individuele race nog een mooie zilveren medaille behaald. John Weijers heeft ondanks zijn hoop op meer medailles toch genoten in Zuid-Afrika. Ja, ik heb zeker genoten, ook om al mijn tegenstanders weer te zien. En allemaal verhalen weer, nieuwe verhalen te horen. Het land Zuid-Afrika is natuurlijk een supermooi land. We hebben met het team kleine excursies gedaan in de buurt van Durban. Zodat we toch een mooie indruk hebben kunnen krijgen van het land. Voor het Nederlands zwemteam was het een succesvol toernooi met 9 keer goud, 9 keer zilver en 5 keer brons. Nederland eindigde op de 4e plaats in het landenklassement. Over 2 jaar zijn de volgende Spelen in Argentinië. Als mijn gezondheid goed blijft, dan wil ik zeker weer gaan proberen om in Argentinië te verschijnen. Tot zover dit Pillenmaas-journaal. Heeft u tips? Dan kunt u die mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot woensdag 12 uur. Het volgende journaal is er volgende week dinsdag weer. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. De laatste kermisdag start met een bewolkte nacht. Mogelijk valt er een bui. Overdag is de kans op regen ook erg groot en is er weer kans op onweer. In de avond zijn er meer droge perioden en kan de temperatuur oplopen tot 22 graden. Bedankt voor het kijken, ik wens u nog een fijne avond en graag tot ziens.